Dutch Gaming Kot. Leuk dat jullie kijken. Mijn naam is Milan. En je kijkt naar Dutch Gaming Kot. Yo, rap gasten, welkom bij een nieuwe video van Kenfertwil Dutch Gaming Kot. Zoals jullie misschien nu horen, hoor je een beetje tik op de achtergrond. Maar dat is omdat mijn honden bij mij in de kamer lopen. En vandaag, zoals je de gameplay kunnen zien, is het FIFA 14 bitches. En dit is nog mijn oude team. Ik heb ze ondertussen gisteren allemaal verkocht. Ik heb een nieuw team gemaakt. Ik heb alleen één foutje gemaakt met iemand kopen. Dus ik moet nog even kijken hoe ik dat doe. Ik ga misschien vandaag nog wat coins kopen. Dan ga ik daar een pack opening van doen. Dat ligt eraan. Moet ik even kijken of dat lukt. Anders komt dat gewoon een andere keer. Zoals je gisteren hebt gezien, we gaan het gewoon lekker over Nederland, Spanje hebben. Want we hebben die bitches helemaal ingemaakt. En dat klonk een beetje down bitches. Maar we hebben ze gewoon met 5-1 ingemaakt. En het was echt een zieke wedstrijd. En ik had zelf eerlijk ook, als ik eerlijk ben, ook niet verwacht dat we zo erg zouden winnen. Dat had waarschijnlijk heel Nederland niet verwacht. Want als je dat had verwacht, dan ben je gewoon echt magic tovenaar, hippo de pipo of zo. Maar zoals je kunnen zien, dit is gewoon een cool complication van een 6. Gewoon van een heel half uur of zo die ik allemaal bij elkaar achter elkaar heb geplakt. Dus de gameplay is kort, sorry daarvoor. Ik ga vandaag denk ik nog even een vlog opnemen als dat lukt. Ik heb nu weer een beetje zin om YouTube de video's te maken. Ik heb geen idee, want ik ga straks misschien wel even FIFA livestreamen. Als je dat wil, laat dan even in de comments achter deze. Dan ga ik dan nog op dezelfde dag als deze video online komt livestreamen. Misschien 1 of 2 uurtjes later, ligt eraan. Even kijken of er mensen zin in hebben. Dus laat het in de comments achter als je wil kijken naar FIFA livestream. Want ik ben niet meer zo Call of Duty fan. Ik heb ook Call of Duty Advanced Warfare gekeken. En ik vind het er shit uitzien. Dat zeg ik alvast eerlijk. Maar we gaan verder over Nederland-Spanje. Zoals jullie hebben gezien, hebben ze dus met 5-1 gewonnen. Gewoon ook dikke blunders van Casillas zelf. Hij laat gewoon de bal afgepakt. Met de slechtste aanname die je kan nemen. Stuit het er boven hem weg. Hij laat hem gepakt worden door Van Persie. Van Persie maakt er prachtig af. Ook de eerste doelpunt van Van Persie. De kopbal. Heerlijk. Echt gewoon. Mwah. Ik zat echt gewoon bijna te huilen op de bank. Nee, dat ook niet. Maar het was wel echt ziek. En ook die mooie goals van Robben. Die zieke aanname speelt hij gewoon even Ramos. En voor mij was Piqué speelt hij eruit. En dan ook nog, ja, Casillas laat hij gewoon daar lekker op de grond liggen. En ik vond het echt fucking ziek. Ik neem aan dat we nu wel door de poolfase heen komen. Tenminste, ja, dat weet ik zeker. En als het goed is komen we in de 8e finale tegen Brazilië. Dat weet ik niet zeker. Sorry als ik het fout zeg. Maar dat zoiets hoorde ik tenminste. Maar deze video zit er alweer bijna op. Laat dus even in de comments achter als je wilt dat ik ga livestreamen. Nederland-Spanje was dus heel vet. We gaan sowieso wel ver komen in het WK, dat weet ik zeker. Maar als je wilt dat ik ga livestreamen, laat dan even in de comments achter. En dan ga ik misschien over een paar uur nadat deze video online staat, ga ik even mijn FUT Season livestreamen. Of als ik dan coins heb, ga ik pack openings livestreamen. Dus als je deze video leuk vond, laat een like achter, laat een comment achter en subscribe. Dat helpt mij heel erg en geeft me weer de motivatie om meer te uploaden. En dan zeg ik gewoon zoals altijd, like, comment en subscribe. En dan zie ik je bij de volgende video. En dan zeg ik, laatst gasten.